Goedemiddag iedereen, ik ben Pascal De Bruyne, onderzoeker aan de Universiteit van Gent, ook verbonden aan de vakgroep Sociale Geografie van de KU Leuven en actief in een aantal middenveldorganisaties die geconfronteerd worden met de toenemende superdiversiteit, zoals de verschillende sprekers dat al genoemd hebben. Ik wil de presentatie starten, omdat ik toch zoveel tijd heb, met een filmpje. C'est l'histoire d'un homme qui tombe d'un immeuble de 50 étages. Le mec, au fur et à mesure de sa chute, il se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Mais l'important, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. Hey Vince! Tu la connais l'histoire du cam qui tombe d'un building de 50 étages? Et à chaque étage, pour se rassurer, le cam il se répète. Jusqu'ici tout va bien. Jusqu'ici tout va bien. Jusqu'ici tout va bien. je la connaissais mais avec un rabbin. Tu vois, c'est comme nous à la Tessie. Jusqu'ici tout va bien. Mais ce qui compte, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. C'est l'histoire d'une société qui tombe. Et qui au fur et à mesure de sa chute se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici tout va bien. Jusqu'ici tout va bien. Jusqu'ici tout va bien. L'important c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. Jusqu'ici tout va bien. Tot hier toe gaat alles goed. Geen vultje aan de lucht. Een zoektocht naar de betekenis en rol van de integratiesector. De integratiesector kent een heel lang proces van verstaatsing, zoals ik het zal noemen. Een lange geschiedenis van integratie die zijn uitkomst kent in een vervollediging van dat proces van verstaatsing. Begonnen als migratiepioniers tot samenlevingsexperiment en antiracisme, overheen de armoedebestrijdingsjaren en multicultureel integratiewerk, tot de individualisering van inburgering en het verhuizen naar tweede lijnswerk. Tot op dit moment, wanneer dat we zien dat het einde van de integratiesector wordt ingeluid onder het laatste integratie- en inburgeringsdecreet, met een totaal verlies van autonomie. Ik zou het eigenlijk geen inburgeringsdecreet noemen, of geen integratiedecreet noemen, want er staan maar 11 regels in over integratie. Dit is een inburgeringsdecreet gefocust op taal, taalverwerving als het voornaamste probleem, gericht op de verantwoordelijkheid van de nieuwkomer. De samenleving heeft geen enkele verantwoordelijkheid in dit decreet, waarbij dat de straffen omhoog gaan, de boetes, en waarbij dat men verplicht wordt om te slagen voor zijn taaltest. Mijn vraag is, blijven we zeggen, jusqu'ici, tout va bien, elke etage die we voorbij komen op onze tocht naar beneden. Ondanks die verstaatsing blijft het begrijpen van integratie en die diverse integratiepaden die mensen kunnen volgen, cruciaal in superdiverse tijden. Ik heb wel moeite met het afschieten van integratie. Ik vind integratie wel degelijk het toegang bieden van nieuwkomers tot sociale rechten, tot de maatschappij, en ze daar proberen deelachtig aan te maken. Wat we zien met die superdiversiteit, de Gradels heeft dat zeer eloquent gezegd, we zien niet alleen een toenemende culturele diversiteit, maar wat we zien is ook een toenemende sociale achterstelling. Een, zeg maar, een hiërarchie in sociale rechten. Ik geef het voorbeeld van de Roma in Gent, Europese staatsburgers, maar eigenlijk gedoemd tot een leven in marginaliteit, in precariteit, waar ze in het beste geval, als ze illegaal blijven, recht hebben op een medische kaart en de kinderen recht hebben tot de toegang op onderwijs. En de vraag is niet of dat die superdiverse werkelijkheid er is of niet is, maar of dat ze erkend wordt en of we nieuwe praktijken naar voren kunnen brengen die ermee resoneren. En er is een toenemende complexiteit in die samenleving, aan de ene kant, maar wat ik ook zie in de praktijk is dat er een verarming is van het basiswerk. Het weg hebben van de nulde lijn,
Nabijheidspolitiek is nog nooit zo ver weg geweest. En we zitten ook in een veranderde context. Waarom? Omdat als je kijkt naar de migratiegolven van 60, 70, zelfs 80, dan zeg je dat er een aantal belangrijke hefbomen waren om eigenlijk sociale mobiliteit te verwerven. En twee daarvan zijn, belangrijke daarvan zijn huisvesting en tewerkstelling. Nu, die huisvesting in heel veel steden die was er, want er was een ongelooflijke leegstand in het patrimonium en er was dus veel goedkope huisvesting aanwezig. Niet om helemaal liederlijk over te worden, dat waren slechte vochtige huizen waarin de mensen terechtkwamen, dus er was ook heel veel armoede, maar die huisvesting, die was er tenminste. Als je nu kijkt naar, u ziet hier één quote van Patrick de Bozer uit het welzijnsbarometer, die huisvesting voor veel mensen, die is er zelfs nu niet meer. Heel veel mensen komen terecht in kraakpanden en komen daar ook niet meer uit, krijgen ook geen adres meer van stedelijke overheden. Al zijn stedelijke overheden eigenlijk wettelijk verplicht ook adressen op kraakpanden te geven of toe te kennen. Zoals u zag in het filmpje, l'importance c'est pas la chute, c'est l'atterrissage. Het belangrijkste is niet alleen de sprong langs die verschillende verdiepen, maar het is de landing. Dus welke landing zetten we in? Welke rol is er nog voor de integratiesector? Zijn er dan liggen antwoorden nog in die integratiesector? En welke rol kan en moet die sector nog spelen in die superdiverse realiteit die ik net heb geschetst? En waar landen we dan concreet? Als we doen alsof we niet die verschillende etages zijn gepasseerd, dan lopen we, denk ik, met onze rug de toekomst in. Ik denk dat de verstaatsing van de sector is voltrokken. De depolitisering is volgens mij wel een feit. En de weg terug lijkt me onmogelijk, zelfs onhaalbaar. Enkele handvaten die ik toch zie. Volgens mij is de integratiepraktijk niet gelijk aan een integratiedienst of integratieorganisatie. Dus de integratiekwestie blijft prangend en aanwezig. We moeten daar een antwoord op formuleren. En de autonomie mag wel vernauwd zijn binnen de EVA, maar ik denk wel dat organisaties die binnen de EVA een plaats krijgen, of een rol krijgen, meer institutioneel gewicht met zich, of meer institutioneel gewicht, dus een stukje meer macht krijgen binnen die EVA, binnen die structuur. Minder autonomie, maar wel meer macht binnen die EVA. Aan de andere kant zie je ook een realiteit in steden, of ik zie die toch, waarbij dat er heel veel vernieuwing ontstaat. Zeg maar, praktijken die doen denken aan het integratiewerk, aan de migratiepioniers van 60, 70. We zien nieuwe bewegingen ontstaan, Movement X, Arrivalists, Boe, baas over eigen hoofd, enzovoort. Het is eigenlijk een kritische jeugd, kritische jongeren met een migratieachtergrond, die niet meer wachten tot ze het woord krijgen, maar die gewoon het woord nemen. En die liggen heel sterk onder vuur in onze samenleving. Kijk maar naar het Zwarte Pieten-debat waar al naar verwezen werd. Vrijwilligerswerk, dat zie je ook in steden. Waar het noodlijnswerk is, een stuk is weggeëpt, zien we dat ingevuld door, of toenemend ingevuld door kerken, zelforganisaties, vluchtelingenorganisaties, die eigenlijk ook die superdiverse plaatsen aan de slag gaan met die superdiversiteit in de stad. Nu, wat zie je aan al die nieuwe praktijken, niet meteen de beweging, maar vooral die praktijken, is dat die heel erg precair zijn. En ik denk dat er, als er al iets positiefs is aan die institutionele inkanteling, en als we al een antwoord willen vinden op wat te doen, dan denk ik dat het connecteren van die integratiesector die inkantelt binnen de EVA en die precaire initiatieven die terug basiswerk doen, dat daar koppelingen of bruggen slaan dat dan nodig is. Die nieuwe initiatieven die zullen niet zomaar blijven bestaan uit zichzelf. En die hebben structurele ondersteuning nodig. Aan de andere kant, de integratiesector zal binnen die EVA ook niet meer
zomaar dat basiswerk kunnen doen, kan niet meer zomaar die politieke rol opnemen. Maar wat ze wel kan doen, is politiek het opnemen binnen de EVA voor die nieuwe initiatieven. Als ze dat doet, denk ik, dan is er hoop. Dan kun je zien dat die superdiverse praktijken en plaatsen die in realiteit zijn, dat goede praktijken die daar ontstaan, dat die kunnen opgeschaald worden. En dan denk ik dat je terug een politiek verhaal hebt. Dankjewel.